om die mensen die daar heb je altijd, om die te helpen. En dat hebben een hele hoop dingen. Ja. En later hebben we wel eens gedacht, is dat nou zo nodig of we hier heen geweest binnen? Het is april 1944. De Canadese militairen komen Friesland in. Friesland weer vrij. Duitse militairen en NSB'ers waren afgevierd. Grutsk formeerde de BS, de Binnenlandse Strijdkrachten, het verzet, hem zelfs als een leger. Prins Bernhard kwam nog datzelfde april 1944 naar Ljouwert. Vlieg zelfs verzels. Hij inspecteert dat BS-legerke dan dat is dit en praat in de achterkamer met de leider van de Frieske BS, Epke Wiersma. Een man die precies zei hoe het moest. Ontzettend aardig, streng en heel goed. Ik mijn operaties altijd goed voor elkaar. Wij werden dus deel van een V-brigade, maar het Friese bataljon stak hem gewoon uit. En dan kwam terug Epke Wiersma. Maar waarom, hoe die man het kleer krijgen om 800 Friesen op te ruien om in het Fries bataljon zitten te gaan? Hij hoefde niks op te ruien. Het zit er al in feite. Hij hoefde ze net op te ruien. Prins Bernhard ziet mij hem te praten. Jij moet een bataljon vormen. Nou, dat was de opdracht. En dat is hij prima gedaan. Dit zijn 2 leden van het Doetijdse Fries bataljon. Sjerp Heidsma, hij kwam van Bedaard en wen het nou te drachten. En de man die het altijd snitserwest had en nog is, Henny Jongejans. Er wie een opleidingskamp in Donkerbroek en 2 bij de Vochtel. Dit is er een van, Eibenheer. Maar ze praten over het Indonesië van Doe, over de herinnering, over harrenherinnering. Je staat dus in 42 in de oorlog, Joodse mensen je kwam binnen. Je bent Molukkers kwam, Ja. letter naar 51, maar je staat niks van je. Nee, dat zei ik echt correct. Nee, we Daar willen we net over praten. Nee. Nee, Waarom? want je daartussenin, Ja. daar gaan wij in feite zitten. Ja. Daar wil we net over praten. Nee, maar ja, het zijn de hele geschiedenis is dat. Ja. Daar komt het Wij- in wij feite hebben eigenlijk net wel die op deel. Willen ze de hele geschiedenis van het kamp eigenlijk, dan zou het erbij staan moeten. Nou, zou het erbij staan moeten. Na de opleiding parade op het Ceylon en dan naar Indië zat ze door dat nemen. Soldaat Keizerswaard had een prachtig film gemaakt. Ja, het is nou wat rommelig, maar het is zo mooi de situatie van Doe. Want ze wie in Grutsk, de Friese vlaggen. Ze wonen niks zo graag daarin. Ik mocht dat in het eerst. Ik heb me met die een onjong, Ja. maar ik zie het in het lijst van de 4e klas van de HBS. En toen zeiden ze van het ministerie, eerst omaatje. En met een maand later zeiden ze, oh, het kan wel. Rennend ben ik ook aan, ben ik naar de stafgang, naar de kapitein Oosterhuis. En ik zei, ik wil hier wel nou. Hij zei, goed. Hij zei, je kunt meteen bij de staf komen en je kunt de officieren bedienen. Ik zei, maar dat is mijn bedoeling net. Ik zei, ik wil, staan het, ik wil beroepsmilitair worden. Ja. Nou, toen kwam Klaas de Vries. En die kon ik nog versnitst. Letter meester dokter, ja. En die kon ik nog, waar ik vroeger les van hoorde. Ja. En die zei, Henny, kom weer mee in het peloton. Je moest eigenlijk nog militair worden. Ja, zeker. Wij moesten het wel leren. Ik bedoel, in het verzet vaak wel. Ik wil wat van wapens wees, maar lang net elke keer. Ik ging maar 1 keer schetten in die tijd. Maar verder is nooit wat gewoon dat bij meer
wie ik 18 jaar wat gewoon spandiensten verrichten. De bonkaarten ophalen en bledjes verstrooien. Maar nog net bij het, het gewelddadige verzet. Daar ben je eigenlijk nog wat, toen de tijd nog wat te jong voor. Maar daar kreeg je de instructie nou in die kampen van hoe bijvoorbeeld zo'n mitrailleur, zo'n brand invaseert. Wij hebben wapens van 1894. Die nog in de Eerste Wereldoorlog gebruikt worden. Ja, En later kwamen de Lee Enfields. Maar de eerste wapens moesten één voor één moest je gewoon erin zetten. En bij die Lee Enfield, dat viel een 5 erin. Ja. Dat viel een heel verbetering. Ja. Ja, ik denk dat je dan, dit is een beetje, je hebt me rond dat je moet het westen. Ja. Je bent ik wat jonger op je, dus je kunt zeggen van, je zal dat wel westen. Ja, hier is het. En dat weer alle jaar veen, hè? Dus we oefeningen hier, dat weer alle jaar veen. En daar moest je ik aan wennen. Dat zwier. Verrekte zwier, marsen, toch geen verrekte zwier. Maar dan moest je marsen. Je moest toch Het houdingsvermogen ontkweken. Ja, zeker. Maar marsen rond, jongen, dat. Ja, want we moesten uiteindelijk direct in Indië letter patrouille rennen. Nou, daar rond je ook kilometers. Even verderop in de Vochtel wie het tweede opleidingskamp. Kamp Oranje. Dit wie zo'n plak wat je appel hing. Ja. Aantreden, allemaal. Ja. Nou ja, hoeveel kompies zie je? 2 kompies? Twa, dacht ik, ja. Ja, bij u is ik 2. Ja, dan gebroek ik twa. Ja. Tussen die houten barakken die er wien, hing je dan een viever met wetter voor het geval dat er brun aanwijzen zo dat er dan blust werd. Want wetterleiding lei je net natuurlijk, hè. Kijk eens. Ja. Wie die dat doe ik? Dat weet je niet. Oh, weet je, ik heb een vrees. Ja. Als ze verlof komt, hè. Ja. Als wij dus vrij gingen, de sneus en de snijs, net volle. En dan gingen we een appeltje. Gewoon door de dik, rennen. En jongens gaan we even thuis rennen. Ja. Ja, dat vind je normaal. Maar waarom word je naar Indië? Nou, in Indië bevrijden van de Jappen. Ja, maar de bij- Jappen weer daar naar de baas. Ja, maar dat snap ik wel. Maar als je 18 bent en je bent in opleiding en je moet zien dat je een baan krijgt, je moet zien dat je werk krijgt, je moet zien, waarom is het avontuur? De vrijheid. De vrijheid? De vrijheid. En Ja. de vrijheid en die mensen helpen. We moesten dus in Japan. Tot 15 augustus en toen werd het bekend dat die zouden. Maar dat duurde er echt nog maandenlang voordat ze gecapituleerd werden. Ja, maar je bent begonnen om te zeggen van wij willen die Japanners uit Indië weghalen. Ja. Wij hielden een voorbeeld eigenlijk van wij bevrijd binnen na die 4 jaar oorlog wat we hier al meemaken gaan. We zijn verdikken dat nou moeten wij ook wat doen. Dit is net het verhaal, dit is een verhaal van de strijd in Nederlands-Indië in de jaren na de Wereldoorlog. Elke jaar is in het Ljouwert Rengerspark een bedenking van de Indië-strijders. Die is groter als het Fries bataljon. Logisch, er zijn volle meer Friese jongens die naar Indië gaan in die jaren. En ze worden in Ljouwert door elke nien nog elk jaar betocht. Blij dat u nog in zo'n grote getalen gekomen bent. Maar onder leiding van Sjerp Heidsma ging de man van het Friese bataljon Ljouwer naar hun jaarlijkse reunie in de kazerne van Havelte. Together met 2 andere compagnies die ik in die tijd doe naar Indië gaan. Ze moet de auto moet door de bas. Er is een stilvolle bedenking.
En het opheljen van herinneringen. Zoals van Sipke de Skiffert van Twellingje, die nou in Driel zwemmt. Ja, wij waren een beetje bij de ondergrond hier en toen ben we terug Prins Bernhard al praten. Nederland is vrij, Indonesië wil ik graag vrij. En zo op die manier ben wij dus in die gegaan. Johan Boonstra van Wietmarsum, hij went het nu in Apeldoorn. Druut. Waarom? Nou, ik weer bij de BS. En ik zei in Woens dat ik even de eerste Canadezen kwam. En toen ben ik bij de kust, automatisch bij de kustwacht gekomen. Ja, qua jongen, wat wie ik, 18 jaar oud. Wie ik al 18? Ja, ik weer 18. Ja. En ja, dat avontuur, dat lokte me wel. En ik ging elke snaai naar de kerk en de dominee die praatte druk maar roer. En de ouderling, of iedereen, die zei, ja jongen, die mensen daar eren we mensen. En die boordvrouwen, et cetera. Maar wat is merkwaardig? Prins Bernhard steekt in Ljouwert zijn vinger omhoog en zei van waar gaat mij? En dan gaan er 800 man die gaan staan en die zeggen van wij gaan mij. Ja. Al jij eruit? Nou, ik denk het merendeel wel. En Jelle Nauta van Ljouwert. De helft van mijn familie zit in Indonesië in concentratiekampen van de Jappen. En toen weer de oorlog nog net is geëindigd. Dus ik dacht, daar moeten wij in. Hè? De familie mij van zo'n Ben zien al hier in jongenskampen en in vrouwenkampen. Dus er moet wat gebeuren. Dit doen we. Ja. Ik denk altijd nog zo, en een hele hoop ik wel mij, van het bestuur in feite uit drie gedeelten. Van wij winnen vanuit zoeken van dit moeten wij doen, jongens, om ook wat van die mensen te doen. Maar het werkinggedeelte, vooral bij het jonge volk, avontuur. En is wat van de vrouwtje. Dat zit er wel dik maar in, hè? Maar wij wouden zo graag naar Indië. We hebben al 4 of 5 keer hebben we gewoon dat het net terugkomt. Oh, dat weet we. Ja. Dat is duivels. Moest je weer naar huis, weer afscheid nemen. 2 waren dagen gewoon later, op plek. huppakee. Oh, het weer net terug. Wel leidt dat hoor. Nou, aan het Scheepvaartmuseum. Scheepvaart natuurlijk, nou, dat ze die hebben moesten. We moesten eerst naar We moesten wel Engeland. van voren. Maar uiteindelijk gingen ze al voort. Oski op het Ceylon en dan op de trein naar Engeland. Daar weer wat te min eten. Dan gaan wij een bakker gaan wallen en wietenballen hellen. En we binnen dat het kamp, maar dat ploegje van u, wie een man of 30. We zeiden we het kamp in marcheren, komt maar de wietenballen onder uw zeren. Nou, dat hebben we weer te maken. Ja. Want die Engelsen, die winnen, dat is duiveltje. Ja. Dat weer echt een demonstratie. Hè, Van ongenoegen. ja, zeker. Ja. Nou. Doe Oezee naar Malakka, want daar weer nieuwe opleiders. Dat winnen van de Goerka's. Ja. Dat winnen de beste soldaten. En die hebben heel wat doen. Ja. Ja. Ik ben shitten, wij moesten maar kroepen, want als de kop omheen is, dan shitten mij. Ja, die gaan er echt vanuit, zodat het nog echt in hun opleiding steekt weer van als er wat gewonnen vallen of zoiets, van nou ja, dat is het risico wel eventueel derde, dat ken ik nog bij oefeningen. Altijd mee. Ja. We zijn nooit inlezen litten, van u net. Nee. Maar daar in Malakka hij hem echt, dat had goed verteld. Ja, dat zal ik je vertellen. En ik voor Chin en Gureljas. Ja, daar hebben we hele goede opleidingen. Ja. En toen kwamen ze aan in Nederlands-Indië met een vliegtuig. Doen we in de trein. En zeggen naar je natuur. Doen het kamp. En daar de Frieske vlaggen. De laatste Japanners waren opzwielen, maar toen begon het pas echt. Toen waren daar een grote rotzooi als waren. En toen was het echt een kwestie van, je nou maar we er wol heen
om de Nederlanders en de andere bevolkingsgroepen die daarvan te lijden hebben, die moeten we beschermen. Toen werd het echt een kwestie van rust en orde brengen. Ik bedoel, we hadden de kilometers omzet van kampong naar kampong, echt om zien te litten wij binnen. Hè? En wat wij dan binnen, daar komt die Tjinpartij net. En daar profiteerde de gewone bevolking wel van. Die voelen het op van, jongens, het wordt hier rustig, want die bendes die eigenlijk vaak zogenaamde vrijheidsstrijders daar, hè, maar die winnen er vaak op uit op de rampakken, te stellen en te moorden, hè, die worden verdrongen. Dan kunnen wij weer rustig naar ons eigen kampong daar. Dan kunnen we de velden bebouwen enzovoort. Ja, daar profiteren ze van, jongen. In de omgeving van Bandung, wie de bevolking eigenlijk van het weer rustig. Friesland daar. Friesland is hier. Dat was betrouwbaar. Hè? Ze weer ook om huis. Dus zie je het verschil tussen het Fries bataljon en het Sismar echte leger. Die moesten. Ja, en wij waren al je vrijwilligers. Wij hadden ontzettend volle vriendschap onderna. En dat weer bij die oren net. Ja, administratief weet ik net zo goed. Ik zit 3 maanden op Malacca. Toen kregen mijn ouders bericht dat ik moest in dienst komen. En ik zit er al hierin. Ja, ik ga in Indië. Ik ben mijn oproep voor dienstplicht kregen. Maar toen zie ik er al, weet ik het hoe lang. Ja. Ja. Hij heeft een briefje waarom ik ben er al. Welkom. Nou, ik krijg zo aan, ik ben nooit een gevoel geweest dat ik een soldaat ben. Maar ja, uiteindelijk dan kom je er toch wel achter dat die mensen altijd wat luid praten. Nou, ja, dat moet ik wel. Die commandanten die staan er vast een hele grote troep. En dan moet iedereen het jaren. Nou. Dames en heren, en voor die militairen van het 44e bataljon, mannen en vrouwen van het 44e, hartelijk welkom. Bijvoorbeeld, dan moesten ze met z'n allen Japanners over de Kali, over de rivier aankomen zien. Ik zei, wij hebben daar dus al hier een wapen. En dan komen ze die rivier over zonder wapen. Ik zei, daar zitten wij straks misschien wel mooi, want die wapens die jaren direct bij. Stop. Ze moesten al hier weer omgaan en al hier met een wapen weer omkomen. En thuis later kwamen ze al hier met een wapen weer om. Ik ben nooit militair geweest, maar ik heb toch wel een beetje die gedachte. Die klopt daar je moe van? Nee. Nee, het was niet van het salueren dit en het was de oude jongens onder elkaar hoor. Ja. En zo leerden ze van alles over de mierskip daar. Bezocht dat ik zelfs het waan, maar dat slagen net altijd. Heb je in je letterleven een weerde gevonden in wat je in die 3 jaar beleefd hebt? Hè? Ja, ik ben vertrouwd met het land. Ik koer de taal, ik kon met de mensen praten. En ja, het heeft mijn hele leven bepaald. Mijn 3 hier in Indonesië of in de tropen, mijn verdere leven had het bepaald. Je zit in het Fries bataljon. Ja. Ja? Er zijn maar 800 mensen. Ja. Ja? Je vechten voor hetzelfde doel. Ja. En je kennelijk gewoon net? Nee. Oh, dat Nee, is zelf nee, wel, nee. Maar je rekken niet. Zoals je daar ziet niet in je. Je ziet die 800 man, die ziet in de regel nooit bij me. Die ziet een kopie, die ziet op dat plak. Kijk, kilometers 4 uur die kopie. Ik pelotons gewezen nog vaak. Ja. Ziet kilometers 4 uur. Hier dus nooit contact. Maar ze kon mij in de regel wel. Net direct altijd een voort bij namen, maar wel die man van Hikkepeel. En dat we nu Rob namen
via de radio's. Hikkepeel? Hikkepeel, wij gingen een opname. Ja, dat we dan een schoolnamen voor de radio. Die konden nooit jaren. Wij gingen een uitzocht ploegje meisken die altijd maar op patrouille gingen, maar die radio's, die werden uitzocht door, hoe heet die, Kingma, die dat boek geschreven had, van Friesland Tere Kingma, ja, dat ja. wie ons commandant, uitzocht die goed Fries praten kon. Want ik ga ervan uit, er was net een Indonesiër die Fries verstaan kon. Nederlands wel. Nederlands wel. Ja, dat is ook al minder genoeg. En zo dwanden wij het dus in het Die Fries. verbindingen weer met tren. Dus die kon je altijd. Maar dit weet via de radio. En dan gingen wij echt Rotterdam in het Fries. Hikkepeel en Jerrebarre, Jesmewol en van de dingen. Of Famkes namen alle jaren. Zo wisselen dat geregeld hoor. En zo hebben we nog eens echt wel bij grote oefeningen uitleend wel aan oren onderdeel vanwege de verbinding. Want dan hoefde dat net codeerd te worden en de oren hoefden dat net weer te decoderen. Want dat nam alle weer tijd. Nou, in het Fries ging het volle vlugger. Het Fries weer de code. Ja. Dus kwam het wel op deel. Wij eren en gedenken onze vrienden die achtergebleven zijn en momenteel liggen op de erebegraafplaats Pandu in Bandung. Dat zijn Auke Bruinsma, IJsse Pool, Hinne Brander, Sjoerd Auke Buma, Catharinus van der Weijden, Leeuwe Grijdanus, Egbert Beverdam, Sanne Wind. Cornelis Seilemaker, Marinus Scheuntaler, Klaas Breusma, Wiltje Kroeze, Hessel Visser, Gerrit Oostenveld, Jetse Leenstra, Metske Rekker. Jo lezen die 30 nam voor op een reunie. Ja. Denk je dan net bij elke naam van het hier net hoegt? Nou, net direct van het hier net hoegt. Echt altijd een wollig gevoel gewoon. Wij hadden net van niks wist. Maar elk slachtoffer wat erbij valt is hier te volgen. Dat hij wel. Maar je weet, als je militair wordt, dat er risico's aan verbonden binnen. Dat wel degelijk. En ik ben er nog van het zoeken van wat er verder ooit dien is, dat het nooit wij wist. Achteraf hebben ze zo'n gedwongen is. Ja. Het is dus fout gegaan met de politiek, met Parel Haber al. Toen heeft Nederland als eerste geprotesteerd. En Nederland was altijd aan de vooraan bij dit moest en dat moest. Maar toen het erop aankwam, hielden ze niks. En later hebben we wel eens gedacht, is dat nou zo nodig of we hier geweest binnen? Wij zorgden dat de scholen weer gingen draaien. Er kwamen weer hospitaaltjes die gingen weer draaien. En mensen om ons heen konden weer veilig in hun eigen kampong wonen. Er werden niet uitgemoord, et cetera. En daar stonden wij ook op bekend op. Ja? Je hebt die een werk van de bevolking. Ja, hoofdzakelijk. En die Japanners die vinden verschrikkelijk, maar die hun eigen mensen vinden niet. Dat is verschrikkelijk. Die rampakkers die moesten je dus echt wel een beetje op afstand houden. Dan konden die boeren weer gewoon werken. Ja. En dan kom je in een soort hele vreemde oorlog te landen. Ja. Denk ik dan. Ja. Ja? Ja. En je doet dan wel het idee van, ja, dit is het wat ik wil. Och, dat toch nog net aan hij. We moesten Indië, Indonesië, het was nog net Indonesië, Nee, het Indië, was ja. Nederlands-Indië, Ja. het was Nederlands grondgebied. Ja. Hè? En dus we hier op eigen gebied eigenlijk. Hè? En die
de andere kant, dat verdomme wij opstandelingen dat zagen. Maar de Nederlandse regering is kortzinnig geweest. Kortzichtig geweest. Hè? Door net voor dadelijk te onderhandelen met Sukarno over een andere manier van overhandeling. Maar dat wie uw regering, wie meer in handen van die matten eruit en wij matten er weer in. En achteraf pensioen is dat volledig verkeerd was. En de tussenreis ging uiteindelijk weer mij de Zuiderkruis. De haven van Rotterdam in. 1948. Op waterwij en zo. Daar veren wel bootjes als zo, met allerlei familie op en met Friese vlaggen en zo. Dan komt er letter in de tijd. Ja, wat Jim er eigenlijk dient, hebben we helemaal verkeerd. Doet dat zeer? Ja, dat Ja. is leugers. Ja, Die Zegveld, dat is een verschrikkelijke mens. ja. Die zit er altijd nog. En nou weer. En nou zou ze over, wat zegt hier kapitein Westerling die net. Daar hebben ze al een onderzoek naar gedaan. En nou ja, goed, het is van hogerhand in het toegestaan. Dus met een beginse weer van, huppakee, dan moeten we hield komen, dan moeten zij weer hield hebben. Ja. Dat liep het nergens op. Nee. En Kerkede, dat is net zo West. Nee, absoluut is- niet. En want dat een van de is jongens volle die greft bij die aan ons- lezen. Ja, Een van de jongens van die bij wanneer? Wij, heren, hebben nou een verkeerd beeld van wat Jim dien heeft. Eigenlijk. Is dat? Kan net. Wij hadden in de Magoes zien. Natuurlijk, als je shit dan weer, dan shit je weer om. Nee, maar, dat Ja. bedoel, nee, maar wij hebben al eer een verkeerd beeld van hoe dat daar wie in die tijd. Ja, in Nederland- hoe het algemeen wel, ja. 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 En daar is visten te min aandacht om besteed ik. Dus alweer maar wat schoot eigenlijk. Ja, Ja. we daarover praten. Nee. Blij dat Jim dat wil doen.